vindt de Caramans. Dik tevreden met het concept raamwerk zoals het er nu ligt? Ja, ik denk dat er een mooie basis ligt voor de verdere onderhandelingen. Waar veel mooie punten in staan. Maar ook heel veel oplossingen, denk ik, voor de problemen en uitdagingen die Rotterdam nu heeft. Voor de duidelijkheid, het is een concept voorlopig, hè? Het is een concept en het is ook een raamwerk. Dus het is geen collegeakkoord. Hè? Dus we zijn hier ook niet met een hele coalitieakkoord die we vandaag hebben gepresenteerd. Of die de informateurs vandaag hebben gepresenteerd. Nee, het is echt een conceptraamwerk. Dat wordt dan een definitief raamwerk. Maar dat blijft een raamwerk dat een basis moet vormen voor verdere collegeonderhandelingen. Maar het merendeel van het geld gaat nu naar de duurzaamheid. Dat blijft zo. Daar gaat veel geld naar duurzaamheid, maar dat is ook belangrijk, want dat is een enorme uitdaging waar de stad voor staat. En we moeten er ook voor zorgen dat die duurzaamheid, dat die energietransitie ook een enorme kans is voor de stad en niet alleen een bedreiging. Namelijk dat we ervoor zorgen dat het ook banen oplevert. Zorgen dat het heel veel economische kansen oplevert. En daar is gewoon heel veel geld voor nodig, want daar is een enorme verandering die daar moet plaatsvinden. En dat gaan we doen. En hoe zit het dan met veiligheid en integratie? Voor veiligheid is ook heel veel geld uitgetrokken. Dus we zorgen echt voor een intensivering van bijvoorbeeld de aanpak van ondermijnende criminaliteit. Wat voor de VVD heel belangrijk is. En we zijn op allerlei fronten echt die veiligheid aan het verbeteren. Zorgen ervoor dat alle wijken straks in Rotterdam echt veilig zijn. Dus dat staat er ook heel duidelijk in als een van de pijlers. Opvallend is dat voornamelijk integratie en discriminatie punten waren in de verkiezingscampagne. En nu kijk je naar de plannen die op tafel liggen en dan gaat het juist over zaken waar niet zo heel veel over gesproken werd, de duurzaamheid. Ja, nou precies. Hè. Kijk, de media en het bredere publiek vonden natuurlijk integratie dat soort thema's vonden ze veel interessanter, veel smeuiger dan de thema's zoals duurzaamheid en economie misschien of veiligheid. Terwijl dat wel juist de thema's zijn, dat hebben we ook altijd geroepen, waar het om moet gaan. En dat zie je nu ook terugkomen als we het echt over de inhoud gaan hebben. Dan zijn dat juist de thema's die het goed doen in dit soort raamwerken en die belangrijk zijn en die het misschien minder goed doen in de krant. En misschien minder goed doen bij bijvoorbeeld Leefbaar Rotterdam. Die zetten daar heel erg op in. Bent u niet bang dat er nu weinig voor leefbaar in staat? Nee, kijk, het is een raamwerk waarbij ook voor met alle partijen is gesproken. Er staat voor alle partijen wat in. Er zal ook voor allerlei partijen wat in staan wat ze misschien minder leuk vinden. Ik denk dat het een heel mooi gebalanceerd verhaal is tussen links en rechts. En dat is ook precies wat de stad nu nodig heeft. Namelijk dat we met z'n allen, links en rechts, de schouders eronder gaan zetten om deze uitdaging aan te pakken. Plannen liggen er, maar wie gaan nu de poppetjes worden? Daar wordt de komende week over gesproken. Daar gaat onvermijdelijk over gesproken worden, uiteraard. Dus we hebben nu gezegd, nou, we kijken eerst naar een raamwerk. Daar worden nog wat gesprekken over gevoerd met de partijen om het tot een definitief raamwerk te maken. En dan zal er inderdaad gekeken worden. Zal er ook een advies komen van de informateurs. Waarbij ze zullen zeggen, nou, wij denken dat als deze partijen de schouders eronder gaan zetten, dat er dan een goed college komt. Waar denkt u nog steeds aan? Daar ga ik niet op vooruit lopen. Dat is ook nu even aan de informateurs. Dus die gaan met een advies komen. Wij zullen daar ook tegen hen zeggen wat wij daarvan vinden. Zoals elke partij dat zal doen. Maar dat is dan vervolgens aan hen om een advies uit te brengen. VVD heeft altijd wel gezegd, wij houden vast aan leefbaar. Blijft dat nog steeds zo? Wij hebben altijd gezegd dat we voor een stabiel college zijn. Dat de uitdaging in deze stad heeft aan kan. We hebben nooit gezegd, we blijven vasthouden aan leefbaar. Dus in die zin was dat niet het geval en is dat ook niet het geval. Dus het kan nog steeds heel goed dat er een links bestuur komt waar Leefbaar helemaal geen deel van uitmaakt. Kijk, wij hebben zo onze voorkeuren en we zijn niet een linkse partij. Dus in een links bestuur zitten, dat is natuurlijk dat is altijd lastig. Maar goed, daar wil ik niet op vooruit lopen. En ik wil nu gewoon eerst even kijken waar de informateurs mee komen en dan gaan we daarna verder. Wanneer verwacht u dat er een nieuw stadsbestuur gepresenteerd kan worden? Nog voor de zomer? Dat is lastig. Nou ja, als je naar het weer kijkt, is het al zomer eigenlijk. Dus, kan er al zijn. We doen ons best. Nee, maar er wordt een definitief raamwerk gemaakt. Dat kost nog een aantal weken. Dan wordt gekeken naar met wie zou je mogelijk om tafel kunnen gaan. Daar moet ook nog dan lang over onderhandeld worden. Dus de wens van voor de zomer lijkt wel heel kort dag. Nou, ik weet niet. Ik denk dat het ook snel kan gaan. Ik denk dat we ook nu een sterke basis hebben waar we op voort kunnen gaan. Hè. Dus dat werk wat we nu al gedaan hebben voor een deel. We kunnen nu gewoon verder vanaf dit punt. Hè, dat is ook gewoon winst. Hè. Dus ik denk dat we best wel snelle stappen kunnen maken.